voorzichtig proberen. Is de heat? Kent wel? Was meer achterover of lijst goed? Lijst goed? Voordat ze ziek werd, wat wiet het van een vrouw? Oh, geweldige niet. Stier voor iedereen klaar. En wie is monteur? Monteur? Ja, wat er wat kapot wie elektrisch of zo. Dat maakt het wel. Dat wie altijd een hele lieve famke. En actief? Ja. Ja, alle dagen in de winkel staan en dan ga je oplezen. Jongens word je nog natuurlijk. Is het echt net de heat? Een huddewerker? Ja. Ze mochten graag mee gaan werken, want dat was een knaller. De Bjorn zei ze wel eens. Dus mooie tijd is hier. Ja, want je mist haar wel. Dat was wel levendig. Plezierig. En toen kwamen wij in het ziekenhuis en toen zei ik direct, dit is uw stad net. Helemaal opzetten, ze wou wat zeggen en ze kon net meer praten. Nee, dat was verschrikkelijk. Dat beeld krijg je nooit van je wij. Ja, ze kennen hier meer. Alles net, niks. Televisie zien en computer. Dat ken ze nog. Dat is het enige wat er voor haar is. Want Tetje kan wel alles jaren wat wij zeiden en wat Jem zei, maar ze kennen haarzelf net met Utrecht. Nee, ze kennen net Utrecht. Was het even zeggen, was het mooi niet te worst? G, H, de I, prei. Als het omhoog zocht is het ja en als het naar beneden zocht is het nee. De A. Dus ze heeft Jem wel leerd om echt elkaar te begrijpen? Ja. Zij had een hele hekel aan zondevoeding. Ja. En daarom ben je hier elke dag? Ja, dat vind ik super. Ja. Alles dokter blender. Ik kan het alle jezelf op, ik meid het zelf al je. Wat voor vlees het erbij gaat, krijgt zei ik. Ja, het orde. Ja, dat is mijn hobby, dat is het mooiste van de dag. Dat geleerd een meidje voor haar. Ja. Ik leef alleen voor uw stad. Ja, als het tijd nou een tijd mij beginnen, je maar op het eten ben. Als je zo goed van het eten geniet, dan genieten wij ook. En dat is het mooiste van ons. Om bij wie haar te wijzen. Want jou binnen hier elke dag? Ja. Alle dagen 2 keer. Ja. Dus eigenlijk wen je Jerik voor een pad? Ja. Nou, zeg maar net. Was me er weer in, hè? Weer de uitgang vannacht. Ja? Dan mag je even omdraaien. Maar dat moet nog wel lukken worden vanzelf. Dat leidt je net, alsjeblieft. Zo, je zit er op een jong. Dat en dit. Net leidt je, maar dan lukt het me net jong. Ja, het heeft me echt nog lukt. Nou, dametje. Dit mooi zwart hier, hoor. Is dat goed? Dat is altijd een mooie vrouw geweest, ja. En iemand die het wist wat ze aan wouden. Is dat goed? Maar meestal dan leidt er al een briefje wat ik ophalen moet. En met een protte Adidas wezen. Zegt die grote Tom maar even wat. Zij had wel aan, jongens. Zij ging er wel plezier in het leven. En hoe leert ze dat je hem witte? Met de kaartjes alle keer. Alle keer met kaartjes. Hoofd hoger,
Ja, zal ik die in, hè? Dan komt er nog eentje van haar zo laten. En dan let op klein foefjes mascara. Dat maar precies zo. Hè? En zo communiceert het dus? Zo communiceert dus dat keer met de verpleegkundigen. Zo brengt ze het onder woorden. En wil je ook grutsk op haar dat ze dit nog allemaal Ja. leert, hè? Dit vind ik geweldig dat zij dit nog kleer krijgt. En je nooit op vakantie. Je nooit een mensen zelfs wordt. Nee. Nee. Geen enkele meer die vindt. Nee, hè. Alleen nog hier. Hé? Vind je het ook leuk van een beetje? Ja. Bist ik een beetje wurg nou? Ja. Straks maar even sliepen. Ja, je had toch geen keus? Je kunt wel net accepteren, maar wat ga je dan? Het lot is zo en daar mag je mij genoegen mee nemen. Maar het is wel goed. Ja, ja. Want wat mis je het ergst? Dat ze net meer bij u thuis is. Ja, we zijn altijd met z'n beiden te winkelen en in de tuinen om het huis. En, ja, dat mis je het meeste. Deze. Marines. Nico. Dit is het. Oké, dit wie het. Leuke ring. Dat bedoelt leuke ring, mijn ring? Ontkomt haar niks, hè? Wat bijzonder. Je goed bezoeken. Wat leuk dat, want ik ben zelf ook heel blij met deze ring. Prachtige ring is het. Maar ja, zei ze ook dat, hè? Dank u wel voor het compliment. Heel leuk.